Steeds meer zakelijke documenten worden digitaal verstuurd. En om het u zelf nog makkelijker te maken, kunt u een gescande handtekening gebruiken om deze documenten te ondertekenen. Maar is dat wel verstandig? Is een ingescande handtekening wel hetzelfde als een elektronische handtekening? We bespreken het met Bauco van der Meulen. Hij is adviseur bij de zaak. Bauco, welkom in de studio. Wanneer je een overeenkomst of een offerte verstuurt met een ingescande handtekening daaronder, is dat dan wel hetzelfde als een elektronische handtekening? Het is wel een elektronische handtekening, maar niet automatisch rechtsgeldig. En waarom is een ingescande handtekening dan niet rechtsgeldig? Omdat je kan twijfelen aan de authenticiteit en aan de integriteit van het bericht. En wat betekent dat? Dat betekent dat je kan twijfelen aan het feit of het bericht afkomstig is van degene waarvan je denkt dat de handtekening eronder staat. En je kan twijfelen aan het feit of het bericht onderweg niet is veranderd. Oké, Bauco, dus als ik nu een bestelling ontvang via e-mail en die is ondertekend met een elektronische handtekening, dan is gezond wantrouwen op zijn plek? Zeker, zeker. Zeer terecht om dat te controleren. Maar stel, die opdrachtgever, die verzender, is wel zuiver op de graad en die plaatst een ingescande handtekening op een offerte of een opdracht. Mm-hmm. Dat kan dan dus eigenlijk niet. Betekent dat dat het document dan helemaal niet rechtsgeldig is? Nee, dat betekent het niet. Het betekent dat als er uitvoering wordt gegeven aan de opdracht, zowel van de ene partij als van de andere partij, daarmee maak je in feite het document rechtsgeldig. Want dan is er geen twijfel meer over de opdracht, kennelijk. Nu wordt er ook vaak fax gebruikt voor het versturen van opdrachten. Als ik een document onderteken en die per fax verstuur, dan heb ik in principe ook een ingescande handtekening. Kan dat dan wel? Ja, de rechtspraktijk is inmiddels zover gevorderd dat die wel wordt geaccepteerd. En de elektronische handtekening per e-mail nog niet. Stel dat ik nou op geen enkele manier misverstand wil laten bestaan over de rechtsgeldigheid van mijn elektronische handtekening. Hoe kan ik dan het beste te werk gaan? De oude methode is via het bevestigen met een aangetekende brief. Vaak doe je dat per e-mail voor de snelheid, maar bevestig je dat alsnog met een aangetekende brief. Of je maakt gebruik van de trusted third party, die in het elektronisch verkeer zowel de ene partij als de andere partij ten opzichte van elkaar garandeert. Oké, Bauco, dat is dan helder. Dankjewel voor je uitleg. Verstuurt u regelmatig belangrijke documenten per e-mail met daaronder een ingescande handtekening? Realiseert u zich dan goed dat een ingescande handtekening niet hetzelfde is als een elektronische handtekening? Een ingescande handtekening is namelijk niet automatisch rechtsgeldig. Dat betekent overigens niet dat u offertes of opdrachtbevestigingen niet op die manier kunt versturen. Zolang de opdracht gewoon volgens afspraak wordt uitgevoerd, is er niets aan de hand. Op de website van De Zaak vindt u meer praktische adviezen van onze adviseurs over onderwerpen waar u als ondernemer mee te maken heeft. Ook treft u daar handige tools en voorbeelden van documenten die u handvatten kunnen bieden bij het uitvoeren van uw beroep. Bedankt voor het kijken nu. Graag tot de volgende keer.